Wij zijn opgegroeid in armoede eigenlijk. Wij woonden praktisch in, dat waren krotten, dat dekt naar beneden viel en lekkie constant, vocht, schimmel. Dus ja. Je belandt heel snel de put in. Nu is het eigenlijk kijken naar elke eurocent voor rond te komen. Dus. En veel rekenen. Hè. Wij zullen altijd wel zien dat de kinderen zeker sowieso eten hebben. Ja. Dat is, al moet ik er een boterham minder voor eten, de kinderen moeten sowieso hun eten hebben. Maar er zijn wel dingen wat de kinderen soms vragen dat ik zeg van, mannetjes, deze week niet, het zal iets voor de volgende week zijn. Of volgende maand. Of volgende maand, ja. Ik denk dat die dat wel voelen. Ja, die voelen dat maar al te goed. Zeker branden. Ja. Er zijn wel veel kinderen met meer dingen dan ik, maar dat is niet belangrijk, want het belangrijkste is dat je goede ouders hebt. Ik heb dat altijd ook geweten van, ik heb die stempel gekregen, ik hoor bij de kansarmen. En dat is eigenlijk nu al een paar jaren dat zo bezig is eigenlijk. En op den duur heb ik gezegd van, ik zal mij er wel bij neerleggen. Ja, ik ken ook. Zo worden wij bestempeld eigenlijk. Hè? Ja. Zo. Asociaal. Op de pakweg 500.000 Antwerpenaren zijn ongeveer 80.000 mensen in armoede of in armoederisicosituaties. En daarnaast zijn er ongeveer een 8.000, zeg maar een tiende van deze groep, die zo lang of zo extreem in armoede gezeten heeft, dat zij er ook nooit op eigen kracht uit kunnen. Dat is wat we kansarmen noemen. Kansarmoede is iets dat volgens sommige mensen de normale keerzijde van welstand en rijkdom is. Maar dat is natuurlijk niet zo. Net zoals het bij Charles Dickens niet normaal was dat kinderen arbeid verrichten. Net zoals we dachten dat de rol van vrouwen achter het fornuis was. Dat hebben we ook heel lang gedacht. En precies hetzelfde met kansarmoede. Het is niet normaal, het is niet natuurlijk. We zijn het wel allemaal gewoon, maar dat betekent niet dat het normaal is. Het goede nieuws is natuurlijk dat we in Antwerpen dan 420.000 mensen hebben die zich geen zorgen hoeven te maken aan de kassa van het Grootwarenhuis. Wat doen we in dit experiment? Want het is een experiment. In dit experiment gaan we een kansrijke burger, dus een mens met veerkracht, gaan we koppelen aan iemand die de veerkracht kwijt is. We sturen die op pad. En we geven ze de kans om 2 jaar in een buddytraject te lopen. De kansrijke heeft als enige opdracht de eigenwaarde van die mens in kansarmoede te herstellen. Dat is de enige opdracht die hij krijgt. We staan de eerste dag van een heel opwindend traject. Dit is geen opleiding zoals je zegt van ik heb eens een zaterdagmiddag wat vrij, ik heb niks te doen en ik ga zo'n beetje luisteren wat die mannen vertellen hebben. Dit wordt hard werken. We hebben allemaal wel eens gehoord dat Marijke Moens is een van onze sterkste drijvende krachten van het eerste moment. Een believer avant la lettre. En nu geef ik graag het woord. Theo komt uit de bedrijfswereld. Ik kom uit de sociale sector. Dus wat doen we eigenlijk? Wij proberen vrijwilligers te overtuigen van wil jij duurzaam iets veranderen in deze maatschappij? Goedemorgen allemaal. We geven een opleiding die onze kansrijke buddies in al die stappen van dat buddyschap begeleidt en voorbereidt. Ik hoop dat jullie op een of andere manier begeleiders kunnen zijn. Mag ik even, Walter, ga je even recht staan? Kom even hier. Walter geeft mensen toch wel een heel goed zicht op wat armoede is. Dus de verhalen die hij doet zijn voor onze buddies heel herkenbaar van ja, dat klopt. Walter gaat op pad. Ja. En ik sta schuin achter Walter. En ik ben buddy. En ik steun. Ik stimuleer. Ik apprecieer. Ik fluister dingen in het oor. Ik ben kritisch. Versterkend.
En dat is denk ik een beste positie. De bedoeling is wel dat ik het wel wil doen. Maar op het moment dat ik dus dingen niet weet, die jij dan wel weet, Ja, dat je dan helpt. ja, Maar niet de bedoeling dat jij het overpakt hebt. Het is de bedoeling dat we het samen doen. ja. Gelijke hoogte. Dat die ons zien als mensen. Niet als nummer of garbe sukkelaar. Het is eigenlijk mee als ik zit echt mee aan wien. Nee, wij vragen geen medelijden. Begrip vragen we en dat is ons behandelen gelijk mensen. Mijn haren gaan nog steeds recht staan. Als ik zie dat daar 30, 40, 50 man samen zit die een volledige zaterdag opofferen, dat op zich is een teken van hoop. Ik denk dat ik een goede buddy kan zijn. En dan heb ik 2 jaar en een half de tijd om het te testen, ten gronde. Het zal moeten lukken wat ik wil lukken, uiteraard. De nieuwsgierigheid om eigenlijk de wereld van kansarmoede te leren kennen. Want ik kom daar eigenlijk ook niet echt mee in aanraking. Ja. Ik heb tot hiertoe al een zeer mooi leven gehad. En ik voel enorm de behoefte om daar iets mee te doen. Niet alleen voor de mensen rondom mij, maar ook mensen die dat minder goed hebben. Ik kom uit een zeer warm nest. Ik denk dat je gerust mag stellen dat ik eigenlijk in mijn leven zeer veel kansen heb gekregen. Ik heb een fantastische jeugd gehad. Ik ben dan uiteindelijk afgestudeerd als bulkingenieur. Ik heb een fantastische vrouw. Ik heb 2 geweldige kinderen. Ik vind dat fantastisch. Ons Fokke wil iemand dat minder kansen heeft gekregen in zijn leven, wil hij er proberen terug gelukkiger te maken. Ik vind dat zelf ook heel knap. Ik zou dat later, als ik zo wat groter ben, ook heel graag willen doen. Ik denk dat ik mijn enthousiasme zeker heb overgedragen op jullie. Hè? Zeker en vast. Ja, zo kennen we hem. Zijn totem is begeesterende eekhoorn. En dus dat begeesterend, dat spraat hem altijd tentoon overal waar hij kan. Hè. Zit hem de mensen te enthousiasmeren. Hè. Ik ben volop zelf nu de eerste stappen aan het zetten als buddy. En ik geloof er 300% in. Voor de rest, ja, openstaan voor een zoektocht samen met een buddy. Het vraagt moed, het engagement te nemen om hier te zijn en zich te willen gaan verbinden met mensen in armoede. De moed zich te gaan begeven naar een andere wereld die misschien niet zo fijn is. Het is geen pretparkbeweging, het is geen ontspannend gezellig weekend. Nee, het is zich verbinden met mensen waarbij het levensverhaal complexer is. En zich daar durven mee te gaan verbinden, dat is een uitdaging die moed vraagt. Pas op wat je gewoon dikwijls voor krijgen. Je gaat inderdaad gasten krijgen die heel moeilijk gaan doen tegen hem. En dan. Want je hebt inderdaad personen die heel verslaafd en die heel agressief kunnen zijn. Dus daarmee dat ik het zeg, ik wil nog geen schrik aanjagen, maar je gaat personen krijgen waar je het heel moeilijk gaat hebben en dan zou ik wel eens echt willen zien hoe dat je reageert. Mijn ouders hebben een hele tijd onder een drank gezeten. En Merliesje, kom maar naar hier, maat. Als kind had eigenlijk schrik van uw vader. Mijn moeder geslagen en zo. En dat we dat als kind moeten ondervinden. En liepen wij daar in deze weg, dan kregen we ook een vonk tegen ons kaken. Dus ja, dat is niet gemakkelijk geweest. Dus, foute vrienden en ja. Ook aan de drugs geraakt en een bakje bier en sterke drank. En gewoon weg van de planeet eigenlijk. Ja. Ik ben een tijd op straat terechtgekomen en dan ja, zo toch ergens een sociale huurwoning kunnen aanschaffen. Dus, ja, die vloerbekleding is wel, die liet hier al even. Ja, financieel gaat dat even niet. Hè. Uiteindelijk zat er al een ander gelegen. Hè. Want wij vinden dat soms zelf ambetant en Gênant, zo, voor gênant mensen voor uit mensen. te nodigen en zo. Ja. Dat is wel vrij lastig. Maar papa? Zo voel ik me eigen zo'n stempel van, doe weer niks, zoiets zit weer aan de dop. En dan zeg je zo van, ja, ik ben 2 keer geopereerd aan mijn knie, wat kan ik hier aan doen?
Voilà, ze maat. Ja, maar ik ga wat eten. Dat je mislukt, Ja. opzij geschoven. Hè. We proberen mensen te laten zien dat ook zij krachten en talenten hebben. Al is het maar heel klein. Door verbinding aan te gaan met die mensen, proberen wij hun eigenwaarde te herstellen. Tijdens die opleiding zie je mensen veranderen. Je ziet hoe mensen als bevooroordeelde burgers binnenkomen van dit is armoede en ik kan er eens gauw iets aan doen. En buiten gaan als op het gemak. En loskomen van dat het is hun eigen schuld ding. Op eigenlijk heel korte tijd zie je mensen heel hard draaien. Als ik naar jullie verhaal hoor, dan denk ik echt bij mezelf, waar maak ik me eigenlijk zorgen over? Waar ben ik eigenlijk mee bezig? Wat is eigenlijk het probleem? Het feit dat mensen in kansarmoede bijna altijd een heel laag zelfbeeld hebben, dat is iets wat ik absoluut niet doorhad. Dat die eigenlijk heel kwetsbaar zijn, omdat ze zo onzeker zijn. Dat had ik totaal niet door. Totaal niet. En dat heeft mij heel hard geraakt. En eigenlijk in die opleiding van een ATK, het is pas toen dat mijn Frank daarover is gevallen. Kip, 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 kip. Kip, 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 kip. Kip. Ik werk op een architectenbureau hier in Antwerpen. Heel uitdagend en heel boeiend. Al moet ik zeggen dat de combinatie met zo 2 kindjes en een gezin, dat wel straf is. Dit is Roselien. Hij is zwaaien. Dat is Roselien. En die is... Wie ben jij? Wie ben jij? Vertel eens. Marlies? Maarten is mijn vriendje. Maarten is onze papa, hè? Zelf zou ik daar nooit aan beginnen. Ik vind dat wel... Allee. Voor wat zou je dat niet doen? Waarom zou ik dat niet doen? Gewoon een gezinssituatie. Hè. Want hier is er ook altijd thuis lekker druk en zo. Dus om dat er nog bij te nemen... Ik zou niet weten wanneer ik dat nog moet doen. Maar, ik ook niet. Nee, Sarah weet dat eigenlijk ook niet. Maar het gebeurt natuurlijk. Hè. Een project als armentekort vind ik absoluut hoog nodig in de maatschappij nu. Omdat het mensen laat zien dat je best wel de mogelijkheden hebt om iets te doen. Ik heb tot hiertoe ook altijd gezegd van ja, ik kan er niks aan doen, weet je. Ik kan 5 frank geven aan iemand op straat, maar dat gaat niet helpen. Bon, nee, oké, nu krijg je concreet iets om te doen. Ik geloof dat het buddy-systeem kansarmoede van de kaart kan krijgen, ja. Als we ze voldoende hebben gedeprogrammeerd, dan gaan we ze koppelen aan iemand die een buddy vraagt. Iemand in kansarmoede die eigenlijk graag op stap zou gaan in het traject. Voor de eerste grote groep die we hadden, hebben we dan een soort speeddating georganiseerd. Waarbij dat we de mensen die de opleiding hadden voltooid, uitgenodigd hadden. En ook iedereen die een buddy graag wilde hebben. Waarom hebben we eigenlijk voor de Plataan gekozen? Plataan is een opvang voor dakloze mannen. En eigenlijk mogen ze er zo lang blijven als nodig is. Dus we hadden daar ook een heel aantal buddies van. Want dat was zo ons beginplaatsje waar dat we mensen probeerden te recruteren. Welkom op onze heel spannende duo-meeting. Want ik weet absoluut niet hoe het gaat uitdraaien, maar dat zien we wel. De bedoeling is dat onze cursisten op de stoel gaan zitten met een nummer op. Dan ga ik een vraag stellen en de bedoeling is dat jullie 1 op 1 een antwoord geven op die vraag, aan elkaar. Heel veel succes! Je komt daar binnen, een zaal vol vreemde mensen en ja, dan moet je zo naar die mensen toe stappen en stoeltje. Ik was heel zenuwachtig toen die dag. Ben je een ochtendmens of ben je een avondmens? Ik ben een nachtmens. Daar kan ik wel van antwoorden. Ja, ik ben een avondmens. De dag van de speeddate, ja, dat was een spannend moment. Want ik wist, oké,
Nu ga ik, waar ik eigenlijk al een lange tijd op aan het wachten was, nu ga ik vanavond een buddy hebben waar ik dan effectief mee op stap kan gaan. Ik zit hier nu 6 maanden, ik ben volledig uitgeput. Dat is, ja... Ja, woon hier of? Ik woon echt hier, in de plataan. Maar je zit hier niet op je gemak, want je zit niet thuis. Je wilt terug naar eigen thuis. Ik woon bij mijn 16 alleen, ik heb dat gedaan tot mijn 20 jaar. Dus zelfstandig zijn en dan terug onder regels komen. En dan schoven we door. Dus elke 3 minuten spraken we iemand, een kort gesprekje om te zien of er een mogelijke match was, ja of nee. Voor mij was die een avond van het ontmoeten van die buddies echt een eye-opener. In de zin van, ik vond dat allemaal heel aangename gesprekken. Maar ik moet wel zeggen dat ik Raphaël al had zien zitten als ik binnenkwam. Ik werd al zo nieuwsgierig. Zo. Waarom zou die hier nu zo zitten eigenlijk? Ik ben daar te koppig voor mijn emoties te laten zien. Je moet met iemand kunnen praten. Het is gewoon een goed idee dat je dat zelf inziet en ik vraagt. denk, als je er niet over praat over je probleem, wordt het nog alleen maar erger. En ik had bij Raphaël direct een kruisje gezet van, ah ja, deze wil ik eigenlijk wel graag als buddy. Er is een tegenstelling tijdbom. Ik ben eigenlijk iemand die zo de kat uit de boom kijkt. Zo, eerst zien wat voor mensen dat er allemaal binnen zitten. De Tom was de eerste die naar mij kwam eigenlijk. Die kwam direct met mij praten en ik zeg, ja, ik heb hem gevonden. Hè. Dus voor mij toch. Dus, En wat verwacht je zo van het buddyschap? Wow, toch iemand vinden voor een goede band mee op te bouwen. Vriendschap eigenlijk. Ja. Dus, We hadden eigenlijk vanaf de eerste minuut een vlot gesprek. Er is geen minuut stilte gevallen. En zijn belangrijkste vraag was, hoe kan ik eigenlijk wat meer sociaal contact hebben, behalve dan met zijn eigen gezin. Dus eigenlijk was dat een hele goede match. Wat hij vroeg, is net wat ik eigenlijk ook wil bieden. Wel, als jij dat ziet zitten, dan wil ik wel samen met jou buddies zijn. Ik weet niet wat jij... Ja, dat klinkt wel goed. die geeft een goed gevoel. Ja. Ik denk dat dat een goede maat gaat worden, denk ik. Ja. Ik denk dat wel. Ik heb mijn buddy voor mij eigenlijk al ergens een beetje gevonden. Ja, goed. Ik zei dat hem de enige was waarvan ik dacht, oh ja. Bij mij is dat hetzelfde, ook op één als enigste. Dus ik denk dat dat wel goed komt. Ik hoop dat ook. Dit was de eerste keer dat we het op deze manier gedaan hebben. Vooral omdat de groep ook zo groot was. Dit was voor ons dus echt wel een serieus experiment. 3 of 4 koppels zijn die avond zelf ter plaatse gematcht en een aantal achteraf nog. Laten we zeggen dat in functie van de inspanning de resultaten niet proportioneel waren. We willen op termijn heel veel buddies afleveren. En dan spreek ik binnen 10 jaar over 5000. En dan ga je moeten zorgen dat je heel veel buddies tegelijkertijd kan opleiden. We hebben ondertussen een 70-tal duo's lopen. Ja, 70 van de 8000 die er zijn in Antwerpen, dat gewoon niet veel oplossen. Hè? Dus we moeten die ambitie blijven houden. We moeten een model kunnen ontwikkelen dat veel mensen kan bereiken. En daar zijn we nog in aan het zoeken. Mijn buddy. Voor mij is dat mijn sociaal leven wat op te krikken. Ik heb totaal geen vrienden, ik zal het zo zeggen. En ik kan dat wel gebruiken in het leven, ik zal het zo zeggen. Als ik ergens aan begin, ga ik waarschijnlijk mijn grenzen moeilijk kunnen bewaken. Plus, ik ga er ook emotioneel mee instappen. Ça va? Jot. Koffieke eerst? Oh, mij maakt het niet uit wat we gaan doen eigenlijk. Ik weet het zelf ook eigenlijk niet. Maakt niet uit. We hebben eigenlijk niet afgesproken direct. Kom, dan zijn we weg. Jot. De essentie van het buddyschap, dat beslis je met 2. En op basis van de afspraken die je met 2 buddies maakt, kan je kijken hoe ver dat je gaat en kan je ook grenzen trekken.
Jij herinnert je eigenlijk nog wel dat ik een enkelbandje heb? Dat ik niet wil in gaan breken ergens nu? Doe dat toch niet? Nee. Wat ik weet van Raphaël is dat hij een enkelband heeft. Ik weet niet waarom. Ik heb daar zelf niet naar gevraagd. I don't care. Hij heeft die en die maatregelen gekregen. Bon, klaar. Weet je, maakt niet uit wat die gast gedaan heeft, toch? Ik weet dat hij avontuurlijk is, dat hij eigenlijk graag met de rugzak zou rondtrekken. En dat hij in de plaats daarvan dakloos is en geplaatst is in een opvangcentrum waar hij nu door die enkelband eigenlijk in vastzit. Dus hij mag daar een paar uur per dag buiten en dat is het. En hoe lang is dat enkelbandje? Eind de maand is er terug. Eind de maand. Als er niks meer gebeurt? Als er niks meer gebeurt, want ik heb echt schrik voor deze maand als ik deze maand niet kan kunnen doen. Dat is het probleem. Wat gebeurt er dan? Terug naar de gevangen. En waar zin ik dan met leven? 22 jaar. Wie weet wanneer kom ik vrij. Een heel stuk van mijn leven gemist. En dan wil de OCW mij waarschijnlijk ook niet meer helpen. En dan waar sta ik dan? Dus alles komt eigenlijk neer op die ene maand nu. Als dat fout loopt, ja, dan heb ik geen toekomstperspectief niet meer. Loopt het goed, dan kan er nog iets van gemaakt worden. Een maand, Raphaël, een maand. Een maand lachen, vriendelijk zijn. Ja meneer, ja meneer. En dan? Ja, ik krijg constant mondelinge waarschuwingen en zo, van de directeur van de gevangenis zelf. Ik moet me altijd inhouden. En ik heb het er altijd sowieso al moeilijk mee gehad. Ik weet dat hij soms agressief kan zijn en dat hij daardoor terug iets verkeerd gaat doen. En ik vind dat heel jammer voor hem, want ja, ik geloof erin eigenlijk. Ik geloof erin dat dat in orde komt. Ik zit nog altijd met het gedachte, ik kan deze maand in een bek zitten. Ik ga sowieso elke dag tot het eind van de maand met die gedachte gewoon rondwandelen. Geloof me. Gewoon ploft. En dat heb ik al van begin met mijn enkelbandje, sinds dat ze mij hebben opgepakt. Die mensen zijn heel vaak ontgoocheld, die zijn heel vaak in de steek gelaten. Die geloven ook niet meer dat ze de moeite waard zijn, dus die zijn heel achterdochtig. Dus die eerste 6 maanden wordt ingezet op verbinding, er zijn, presentie, aanwezig zijn. Ja? Het kunnen loslaten van redder in nood te willen zijn. Heel belangrijk. Nooit denken van, ik zal dat hier eens rap oplossen. En je bent er op momenten dat het misloopt. Ik zou het er lastig mee hebben, moest dat van die maand enkelband. Moest jij er niet door geraken, omdat je er zelf gewoon keihard in gelooft dat jij dat kunt. Ik geloof echt dat jij dat kunt. En moest dat toch mislopen, dan zou ik het erg vinden voor u. Ik zou dat erg vinden voor u. Echt. Ik zou dat spijtig vinden, dat zou mijn hart zeer doen. Ja. Het is echt, hè. En dat is iets waar ze je ook voor waarschuwen in dat buddyschap van je moet dat niet mee naar huis pakken, je moet wat afstand bewaren. Maar ik vind dat heel moeilijk. Ik ben zo niet, vrees ik. Een buddy is geen hulpverlener en een buddy mag zelf zijn hulp niet aanbieden. Nu, ondertussen zijn er al heel wat trajecten aan het lopen en krijg je ook heel veel feedback van de buddies en weet je van, dit is nog iets dat we niet genoeg benadrukken in de opleiding. Dit is nog een valkuil. De eerste keer komen ze in contact met hun buddy en dan zeggen ze zo van, als ik jou was, zou ik... Ja, dat is de grootste valkuil die je kunt hebben. Als ik jou was, ik ben jou helemaal niet. Hè? Dus je zit het weer zelf op aan het lossen. Hè? En weet jij wat jij moet doen? Je moet meer buiten komen. Ja, alstublieft. Dus die dingen zetten we wel in de opleiding.
We moeten een luisterend oor kunnen zijn. Wat dat professionele hulpverleners niet kunnen, dat is net dat luisterend oor bieden. Omdat ten eerste die mensen hebben daar geen tijd voor. En er is ook altijd een vorm van een klantverhouding als professionele hulpverlening. En die heb ik als buddy helemaal niet. Hey. Hey, dag Tom. Hey Dirk. Alles goed? Ik heb wel even moeten zoeken voor ik het hier vond. Ja. Ik was de straat ervoor ingereden. Ik ben klaar. Goed, ik ook. Ik en Tom begonnen te praten en toen was er iets van, ja, en ik ben getrouwd en ik heb een zoon en een dochter. Wat ik van Dirk weet is dat hij een vrouw heeft, 3 kinderen, waarvan 2 kinderen tijdens de week in een jeugdinstelling zitten. Maar voor de rest weet ik nog niet zo heel veel. Eerst wouden ze ons niet geloven over het autisme van ons Kimberly eigenlijk. Dus die hebben maar gedragsproblemen en dit en dat. En uiteindelijk hebben ze het toch laten testen na 9 jaar. Ze toont toch wel symptomen van autisme. En tijdens de week krijgen ze dan begeleiding? Ja. En ook 's nachts is daar iemand? Of? Ja, er is 's nachts altijd wel iemand. Ja. Ja. Alleen al voor die woede-uitbarstingen. Ja, mijn vrouw begint er ook schrik van te krijgen. Hè. Dus, die kan enorm van huis uit de hoek komen. Dus, ik moet er constant tussen komen. Dus. Ik denk dat hij gewoon nood heeft om eens contact te hebben met iemand. Om zaken te kunnen ventileren. Ook eigenlijk voor een beetje even tijd voor mijn eigen ook. Hè. Ja. Niet altijd constant gefocust op je gezin en ja. En zo is Ja. er kun je over babbelen zonder dat je er middenin zit. Ja. Ja. Onder andere en zonder gezeur van. Het doet deugd eigenlijk. Gewoon zo eens met iemand anders een klapje doen. Gewoon eens weggaan met iemand anders. Allee, ja, die dingen. Terug onder de mensen komen. Dat geeft een enorme boost eigenlijk. In je eigen waarde. Wie is dat? Zeg het eens. Raphaël? Raphaël, laat eens zien wat je hebt gekregen. Wat heb je gekregen? Een beertje gekregen, hè? Van de Sint. Beertje van de Sint. Oh, kijk eens. Het is gelukt met zijn enkelband. Een blik van, wat is dat hier? De eerste dag dat zijn enkelband eraf was, ben ik echt een gat in de lucht gesprongen. Was ik echt zo blij voor hem. En ik merkte ook aan hem dat hij ook echt heel blij en opgelucht was. Dat dat gelukt was. Dat hij terug zijn vrijheid had, zijn eigen keuzes kon maken. Dat is voor hem zo belangrijk. Wat verlegen precies, hè? Ben je verlegen? Ik moet zeggen dat ik wel echt heel trots op hem ben. Ja. Een beeld van Raphaël, gewoon een jonge 20er die nog wel op de dool is en zijn weg moet zoeken. Op de dool, ja, die is eigenlijk goed bezig. Toen ik die leerde kennen, zat hij in een dagopvang, was hij dakloos. En sinds vandaag heeft hem een studio, heeft hem een appartement. Een deel van zijn kleren staan hier en hij komt af en toe wat in zijn kleren rommelen. Dus nu heeft hij een studio en kan hij eindelijk zijn eigen spullen ergens gaan zetten en heeft hij eindelijk een plek voor zichzelf. Hij heeft ondertussen ook een leefloon, dus hij heeft eigenlijk al 2 enorme stappen bereikt. Hij heeft een plek om te wonen en hij heeft geld. Dus ik vind dat ongelooflijk. Op zo'n korte tijd, ik vind dat echt ongelooflijk. Raphaël die heeft op momenten is die naar een nieuwe woning gegaan. Die heeft daar moeite voor gedaan, die heeft die keuzes gemaakt. Dan is dat voor mij wel een teken dat er een stap gezet is. Hè? Maar dit is een grote stap. Een beertje gekregen, hè? Het feit dat Sarah dat moment heeft kunnen meemaken en die periode kunnen meemaken, maakt dat zij op het moment dat die enkelband eraf gaat, dat zij hem wel in zijn kracht kan zetten en kan zeggen, potverdomme Raphaël, je hebt het toch weer maar volgehouden. En vanuit die verbinding kun je dan weer een volgende stap maken. Hè? Wat is dat?
Een beer van Raphaël. Ja, die staat hier bij ons, hè? Op een gegeven moment, toen mijn 2 kindjes onder de kerstboom aan het spelen was, zei hij tegen mij van... Het is voor mij ook wel gewoon moeilijk, want dit is de eerste keer in mijn leven dat ik een gezin van dichtbij zie, in plaats van in een feuilleton of in de boekjes. Ik heb dat nooit zo op deze manier meegemaakt. Ik ben opgegroeid in instellingen. Dat zijn nooit dezelfde mensen en wij sliepen op een slaapzaal. Dat is mijn idee van een gezin. Hij heeft blijkbaar nooit een echt gezinsgevoel gehad. Ja. En dat heeft mij echt aangegrepen dat hij dat zei. Ja. Want dat gunt je uiteraard iedereen. Ik ga met Dirk redelijk veel doen. We zijn een keer samen gaan poelen. Ik had dat nog nooit in mijn leven gedaan, dus hij heeft me dat geleerd. De volgende keer gaan we terugpolen, omdat hem de smaak te pakken heeft. Dus ook al heeft hem verloren, maar... Ik ben verloren met 3-1, ja. Kom binnen. Hey. Hoi. Ja. En jij bent? Brenda. Brenda. Hallo. Voilà, ik zal het hier wat gezellig maken. Ik zal de maart aansteken. En de vriendschap tussen onze gezinnen, hè. Santé. Ja. Dat was zo precies. We waren altijd in een cirkel aan het draaien. Zo voelden wij dat. Zo in dat vicieuze cirkeltje. En de buddyschap daarbij maakt nog eens een extra goede breuk in die cirkel. En dat we toch nog iets of iemand hebben toch over van alles kunt babbelen en doen. En, ja. Heb je nog iets gehoord van de VDAB? Het laatste dat ik heb gehoord, dat ik waarschijnlijk eind januari een stageplaats zou moeten nemen. Eind januari? Eind januari, ja. Daar kijk ik naar uit. Hè. Dat zal wel. Dat is goed. Ja. Dan kan ik dat zo stilletjes aan terug opbouwen naar een voltijdse. En dat zal waarschijnlijk voor in de klusjesdienst zijn, voor die rusthuizen en zo. Dus... Het is nog niet zeker. Dat is nog niet zeker. Nu dat ik de Tom heb leren kennen, ja, ik voel me toch wel meer als mens aanvaard eigenlijk. Ik zou toch graag mijn gezin een iets beter leven willen geven eigenlijk. Voilà. Jullie mogen daar zitten. En we hebben voor jullie hier gereserveerd. Hè? Ik krijg toch heel vaak de feedback. Mensen die samen verjaardagen vieren, mensen die samen Kerstmis hebben gevierd. Hè. Dat zijn toch wel ook verhalen die ik hoor. Maar ik krijg evengoed verhalen van mensen die zeggen, dit is mijn gezin en tot hier komt het. Die heel duidelijk hun grenzen stellen. En daarin vertrouwen wij als de ATK een stukje op de kracht van, of de eigen kracht van beide buddies. Zullen we iets samen doen? Zullen we een activiteit samen doen? Ja, zwemmen! Parachutespringen. Dat doe ik niet mee. De laatste keer dat ik Raphaël had gezien was toen hij juist in zijn studio zat. En sindsdien is het 5 maanden geleden. En die is eigenlijk ook niet zo goed met hem. Hij wil ook niet meer gefilmd worden. En ik denk dat dat komt omdat hij zelf gewoon heel graag wil dat het wel goed zou gaan. En verder wou hij eigenlijk geen contact meer met mij. Gewoon omdat hij zich schaamde, denk ik. 2 weken geleden ben ik naar hem gegaan. Ben ik bij hem binnen geweest en heb ik heel lang met hem gepraat. Ik was heel hard geschrokken om hem terug te zien. Hij zag er gewoon slecht uit. Heel bleek, heel mager. Hij heeft ook zo'n dikke baard laten staan nu, om te verhullen eigenlijk hoe hard dat zijn kaken zijn ingevallen. En hij vertelde dan dat hij 4-5 keer per week at. En voor de rest niet. Ik had dan ook een zak met eten bij en met potten en pannen, want ik wist dat hij dat ook niet had. Ja, hij heeft eigenlijk vrijwel direct moeilijkheden met geld gekregen. Dus het was echt zo compleet uitzichtloos geworden voor hem.
En hij was dat verhaal aan het doen en ik heb echt tegen hem gezegd van Raphaël, ik zie het gewoon niet meer zitten eigenlijk. Ik zie het zo echt niet meer zitten. Zo, ik maak mij zorgen om u en je laat niks weten. En ik heb ook gewoon, ik denk altijd maar bij mezelf, geef hem tijd en het zal wel goed komen, maar het komt gewoon niet goed. Is het verantwoord dat wij mensen die al zo gekwetst zijn, nog een kwetsuur gaan bijgeven? Dat is een heel moeilijke vraag. We hebben daar heel lang over nagedacht. En eigenlijk hebben we gewoon op momenten gezegd van, is het verantwoord van het niet te doen? Er zijn zoveel gekwetste mensen. Zijn we niet verplicht van daarmee aan de slag te gaan? Ook al weten we dat we gaan mislukken, soms. Waar sta ik nu in dat buddyschap? Ik heb alleszins een vertrouwensband met Raphaël. Die is wederzijds. Ik geloof er wel in. En ik denk dat de vriendschap die tot stand is gekomen mooi is en sterk genoeg is. En ik geloof eigenlijk rotsvast in Raphaël nog altijd. Ja, ik geloof er heel erg in. Het is inherent aan het project dat in deze fase ongeveer 9 op 10 ergens in het traject stoppen. We maken ons niet per se ongerust over een buddytraject dat stopt. We willen graag weten wat en hoe en kunnen wij er iets aan doen om het systeem te verbeteren. We mogen ook niet vergeten dat in een leerproject zoals Armentekort het leerproces als zodanig enorm veel waarde heeft. We zijn begonnen met een stage in een rusthuis bij de technische dienst. Ze spraken niks anders dan lof. Dus ik denk wel dat dat een positieve evaluatie gaat worden. Weet je, dan heb ik weer iets voor naar uit te kijken. Zo. En dat geeft mij terug goede moed en terug leven in de brouwerij. Daar mee te piekeren, terug die zekerheid. Dat is de bedoeling voor terug een voltijds of op zijn minst een 4/5 toch. 6 maanden terug had ik deze niet verwacht eigenlijk. Ik heb terug een nauw vast. Dirk, kom binnen. Alles goed? Dat wel, ja. Voilà. Dus ATK die doet een meting van hoe dat eigenlijk het project verder loopt. Ja. Dus wij zijn nu met, denk ik, 50 of 60 buddykoppels gestart. Ze hebben gezegd, 3 jaar willen ze met een 50, 60 koppels werken. Ja. De volgende 3 jaar willen ze naar 500 gaan en de volgende 3 jaar naar 5000. Ja. Nu, om eigenlijk een beetje te zien van, ja, wat leren we eruit? Ik zie de toekomst positief in. Ja. Ik kan mijn ervaring delen met anderen. Helemaal mee eens. We zijn iets meer dan 2 jaar bezig. We hebben enorm veel geleerd over meten. We weten vandaag dat iemand die werkloos is aan de gemeenschap ongeveer €33.000 per jaar kost. Oké. Stel dat we 1 op 10 van onze buddies die hun eigenwaarde herstellen, dat zij besluiten om te gaan werken, dan zijn alle kosten van het Armentekortproject terugbetaald. In 1 jaar. En jaar na jaar blijft de gemeenschap recurrente winsten boeken. En dat is een veronderstelling dat 1 op 10 besluit terug te gaan werken. En dat is uitgerekend in spreadsheets. Dat zijn experten geweest die kritiek geleverd hebben, die gekeken hebben, die het verbeterd hebben. En dat is vandaag het model dat we kunnen aanbieden. En Tom, die heeft mij zo terug rechtgetrokken en voor te zeggen van, come on, je hebt een gezin en toch... Eigenlijk het thema dat doen laten inzien eigenlijk. Ik moet zeggen, ik ben verrast, maar ongelooflijk positief verrast. Ja. Dus, ik wist niet dat ik daar eigenlijk een rol had in gespeeld. Ja, toch wel. Ja. Ik vind dat fantastisch. Als je inderdaad, wat jij nu zegt,
Als dat voor u een positieve ondersteuning is... Ik heb mij er ook altijd heel goed bij gevoeld. Als we dit maal 5000 zouden kunnen doen, dat effect dat zou enorm zijn. Hè? Dat zou gewoon enorm zijn. Ik denk dat er veel mensen kunnen geholpen worden. Ja. Heel veel mensen zelfs. Ik hoop binnen 10 jaar te staan op een evidence-based model waar je dat als pakketje kan afgeven in Mechelen, bij wijze van spreken, en zeggen van op deze manier, met dat concept, kun jij hier in Mechelen iets aan kansarmoede doen. Dat is eigenlijk wat we hopen. Binnen 10 jaar. En je kan dat alleen maar ontwikkelen als je zelf bewijst dat het werkt. Dus moeten we binnen 10 jaar inderdaad ons 5000 buddies hebben, want de schaalbaarheid moet erin zitten. Dus dit is een absolute voorwaarde. Als we het niet kunnen opschalen, moeten we het laten liggen, want die dingen bestaan. De dingen zonder schaal bestaan en die werken goed en die methodieken zijn perfect, maar allemaal op kleine schaal. En het probleem is te groot om het op kleine schaal aan te pakken. Ik zie Thomas als een broer dat ik nooit niet heb gehad eigenlijk. In uw gezin ook zo die band tussen allen en zo. En ja, dat houdt mij gewoon recht. Dus, ja, dat is... de rugzak is terug leeg. Ja, de rugzak is terug leeg. En ik zie mijn gezin ook terug lachen en zo en terug gelukkig zijn. En hoe dat die soms samen spelen met zijn kinderen, dat is geweldig. Dat is... Als vader dat geeft een goed gevoel eigenlijk. Ja. Dat geeft een goed gevoel. Ja, ik moet zeggen, dat doet me echt wel plezier. Ja. Dus, ja. En het ook vol te houden ook. Dus, ja, dat is prachtig. Ja. Als ik nu zie wat dat jij op 7 maanden tijd hebt gedaan, ik vind dat knap. Ik vind dat gewoon knap, dat je al die stappen hebt gezet. Ja. Dat je een opleiding bent gaan volgen, dat je nu al halftijds werk hebt. En vooral, wat dat mij nog het meeste plezier doet, is dat je zegt van, ik heb terug zo voor mijn gezin goesting om met mijn gezin ervoor te gaan en dat niet op te geven. Wel, ik vind dat ongelooflijk. Ik vind dat ongelooflijk. Je kunt mij met niks meer plezier doen dan met dat te zeggen.